Al meer dan 75.000 bezoekers bezochten de tentoonstelling over de Etrusken in het Gaal-Romeins Museum van Tongeren. Kinderen kunnen hier tijdens de workshops alles te weten komen over de geschiedenis van het Etruskisch volk. We hebben tijdens de tentoonstelling zo'n juweeltje gezien. Ja? Nu gaan we dat namaken. We willen kinderen hier op een spelende manier laten kennismaken met die boeiende cultuur van de Etrusken. En ze krijgen 3 verschillende activiteiten aangeboden. Ze maken een gouden broche, ze beschilderen een vaasje. En op die manier leren kinderen eigenlijk hoe grote kunstenaars dat die Etrusken al waren. Lukt het hier, dames? Ja. Wat een prachtige meesterwerken, hè? Dat was eigenlijk wel een heel leuke workshop, want dan kun je kennis maken met wie ze vroeger draaiden of zo, de vrouwen. En dat is eigenlijk leuk om te doen op karton parels plakken en daarna, als de lijm droog is, het goud verven en daarna een juweeltje erop plakken. Nu gaat het nog droog en dan hangen we het aan het touwtje dat je thuis ergens kunt ophangen. Hoeveel dingen heb je al gemaakt vandaag? Was het moeilijk? Ik heb hier een goede assistentie gehad van 2 jonge dames. En ik moet zeggen dat ze mij goed begeleid hebben. En we hebben een prachtig resultaat, een brioche, die ik morgen mooi op mijn kantoor zal kunnen tentoonstellen. Dus ik ben tevreden met het resultaat. Ik heb natuurlijk zelf een dochter. En zelf met mijn dochter ben ik hier al meermaals op bezoek geweest. En telkens opnieuw stellen we vast dat die gelaagdheid van informatie, dus iemand die echt op zoek gaat naar heel veel in detail, die vindt hij hier. Maar ook iemand die op zoek gaat naar een beleving, ook die kan eigenlijk hier genieten en zijn tijd op een zinvolle manier doorbrengen. Ik heb een avond gekozen, dat is wel mooi. En is het door? Je hebt 3 kleuren, rood, zwart en wit. En dan kun je verschillende figuurtjes tekenen ook. Ik denk dat het heel erg belangrijk is om kinderen al op jonge leeftijd in contact te brengen met cultuur, met musea. Want als je kinderen een museum-minded attitude meegeeft al van jongs af aan, nemen ze dat ook mee later. En dan krijg je meer respect voor erfgoed. Dus wij moesten een vaas tekenen. En ik heb heel veel kleurtjes gemaakt en ik teken nu ook graag krulletjes. Ik denk dat het Gaal-Romeins Museum een voorbeeld is waar we met de provincie naartoe willen gaan. Een kwaliteitsvol product waarbij dat we eigenlijk mensen van 0 tot 99 met heel veel verschillende interesses eigenlijk naartoe willen brengen. En dat die hier eigenlijk hun kunnen amuseren. Meer informatie over de workshops vind je op deze website. Wie de tentoonstelling zelf wil bezoeken moet snel zijn. Ze loopt nog tot en met 11 november.